Anne de Vrede is 23 jaar en traint dravers. Nu is dat er nog maar één, maar in de jaren 70, 80 en 90 waren dat er honderden en riegen hij de successen onder elkaar maar meer dan 1500 overwinnings. Anne de Vrede die neemt in de rechte lijn voor de grote tribune de leiding over van Charlotte Lang. Anne de Vrede, een van de 5 beste piqueurs van Nederland, die gooit er een geweldig hoog tempo uit. Anne de Vrede en die spuit werkelijk het hele veld voorbij. Strijkt neer op Uno Hazelaar die u de Rotary te lijf is gegaan en gepasseerd. En dan is het Anne de Vrede die voor het noorden de eerste keer in de geschiedenis de grootste derby en de meest spannende derby aller tijden wint. We winnen de meeste winnende trainer van Nederland. We wonnen alles. We wonnen, maar we winnen wonnen. Wie de tijd vooruit. Ik denk iets dat ik nog nooit vergeet. We hebben er letterlijk allemaal begonnen. Intervaltraining, duurtraining. Ik werkte mijn hart mee, wisten niet dat ze bestonden. Dus toen ik begon, toen wij begonnen, of ik begon. En, ja, toen winnen die dierenarts, ja voor de kei, maar van Hudra, we moesten alles zelf doen, dan win je dierenarts. Die winnen deze in de kliniek. Winnen deze. Maar alle succes wie voor Anne net genoeg. Together met een bevreugde boekmaker begint hij op grote schaal koersen te manipuleren. En dat valt op. Als je zoekt doggen, dan weet je dat je met vuurbeatje. Dus als je nou de spot net serieus neemt, dan neem je eerder risico's. Tot slot, dames en heren, een slecht bericht uit de wereld van de paardenkoersen. Op de renbaan namelijk zou fraude aan de orde van de dag zijn. De misstanden zouden zijn ontstaan omdat de prijzengelden niet meer in verhouding zijn tot de gestegen kosten. Kort geleden is een Friese piqueur al voor 7 jaar geschorst en dat is een teken aan de wand. Ik wist heel goed dat het gevaarlijk weer dat ik eruit raakte. Maar ja, omdat die sport mij net zo volle saai, dacht ik van, dan is dat. Dat shot wel. Daar denk ik het. En dat wie heel te verzijnen natuurlijk. Oh. Je er volle meer in te verzijnen dan gewoon trainers en de hinders. Twakken ze volle. Twakken ze volle. Is het voor jou gemakkelijk geld, hè? Voor elke yield waar je... Ja. Ben je er wees van? Nou, dan is het... En dat zit ik, het wie voor mij... Ja, misschien verhoren, ik wil die door, dat net, dat weet ik niet, maar... Zo, ik kon het goed. In het Friese Urenterp vinden we het entraînement van Aarden ten Onne de Vrede. Werkweken van zo'n 80 à 90 uur zijn hier geen uitzondering. Anne de Vrede is hier in training met de 10-jarige hengst Nestar Dier, die al ruim een ton bij elkaar draafde. 7 jaar schorsing, dat betekent waarschijnlijk het einde. Want als je geschorst bent, tenminste wat ze me willen geven, dan is het voor mij wel gebeurd. Het is jammer, hè, als je over deze schitterende paardensport spreekt, dat vaak dit soort dingen naar boven komen. Ja. Ja, maar ja, daar kan je nou niks aan doen. Ik bedoel, maar de mensen die zoeken iets, denk ik. En ik ben altijd dat zwarte schaap geweest in de drafsport, dus ik denk ook dat het nou dit geval is. Het is natuurlijk wel mogelijk om de winnaar weg te houden, hè? Dat zou wel kennen, ja. Dat zou wel kennen. Maar ja, dat is tegenwoordig de prijzen te hoog. Wat mocht je net aan je schorst winnen? Nou, ik mocht ze net met trainen en ik mocht net op een wedstrijdbaan komen. Maar dat heb me nooit boeit. En wat dien je dan in die tijd? Niks. Gewoon niks? Nee. Je trainde geen hinders meer? Nou, nee. Eerlijk gezegd, in het begin even, maar later niet meer. Nee? Nee. Ja, ik zie wel horen. Ik woon een soort naar Parijs. Maar die jongen, om te gokken.
Ja, er zit in die wereld. Ja. Dus ik kom... ja. Wat is dat voor wereld? Ja, een gokwereld. Dat maakt het spanning. En je hoort win je en morgen verlies je. Dat is het leven. En dat is natuurlijk... Ja, dat is ik net voor iedereen wijlijn natuurlijk. Zo, je moet jezelf wel wat onder controle hebben. Je moet, zo, ik heb ook altijd een soort gokt en rare dingen, maar ik ben net verslaafd. Ik ben net gevoelig voor verslaving. Dat heb ik niet. Ik vind het spannend. Ja, ik vind het leuk. Maar het mis is, dan denk ik, nou, dan moet wel worden, want dit komt net goed. En werd die het dan vanwege de kickerdavontuur of week om de opbrengst? Nou ja, zo, je met je opbrengst hij enorm, want je moet leven. Na 5 jaar schorsing had Arne naar eigen zin als geen zin meer om aan de slag te gaan in de Hiense sport. Maar via gaat hij toch weer aan het werk voor een grote stal in Oranjewoud. Hij krijgt goede hinders en wint honderden koersen. Een geweldig groot eigenaar. Nou, hij zei, ik ga alles verhoren. Nou, dus die man die had alles verhoren. Daar in Oranjewoud, wat er kocht hier. Ja, en toen ben ik ken net Jimmy Sim, maar toen dacht ik, jongen, wat bist je aan het doen? Want ik wilde het helemaal niet. Maar ja, toen ging het weer zo raar, het weer alle grinders. Nou, ik weer 100, meer dan 100. Ik 2 in trainementen, 3 in trainementen. Nou ja, ik wil gewoon een gekke soort, het slaat helemaal nergens op. Maar ja, dan komt er een oor. Een oor maakt het je gruid, dat doe je zelf niet, maar een oor doet dat. Maar na 12 jaar in 1999, na een periode van turbulentie, schorsingen en successen, had Arne zijn nocht. Hij wil voort. Ik werd de trainer van de afgestoffeerde hinders, zeg maar. Ze brengen hem daar nog even heen en misschien krijgt hij hem kleer. Maar ja, ik werd de kleermaai. Als je die simmer hebt, dan wil het niet meer. Arne gaat naar het buitenland. Frankrijk, Italië, Noorwegen, Zweden, Amerika en Canada. Dat vind ik een mooi leven. Wie echt een mooi leven. Vooral de laatste 20 jaar. Wie echt een prachtleven. Toen hiek het echt naar de zin. In het buitenland? Ja, dat reizen. Wie mooi hoor. Dan hier je nog wel maar gehoord. Nou ja. We geven in en ja, weet ik net, joh, maar dat is maar prachtig. Hoe onderhouden ze die toen? Waar verdienen ze niet geld mee? Nou ja, ja. Nou ja, ik hier wel eens wat klusjes onderwijs voor zo. En zo kwam Jan Splinter wat door de winter. Nou. Hinders trainen? Hinders trainen, en advies aan. En nou ja, dat kon ik me wel maar redden. Dat ging wel. In Canada gaat Arne onder oren aan de slag met Smarty Pants. Dat is een heel goed hinder dat in een lietse loge rekken is en het winnen verleerd lieket. Nadat Arne de trainingsmethode veroverd, pakt hij in Mohawk een prijs van $160.000. Smarty Pants roused to the outside by Filion in deep stretch. She is clear, she is driving, and she is going to score in the Ontario Center State Super Final. An 8-1 upset here for Smarty Pants. Totally trapped in was one more Jenny overloaded late with trot. She got up for second. 154 4/5 for Smarty Pants. Ja, dat is feest voor zelf, no? Maar ja, verder als ik daar weer. Ik hoefde er net heen, maar ik ging er wel heen naar de huldiging. Maar ja, maar dat is daar een hele happening. Als je zulke grote koersen wint. Dus wie de finale, hoe zoveel punten. Nou, dan krijgen ze kransen om en bekers en gekke soort. Het is echt weer. En alle gemeenschappen eromheen. Maar ik ging die kant uit, toen belde die trainer me op. Die Per. Hij zei, wat hij hem gegeven? Ik zei, niks. Ja, maar hij zei, het verdomme. Hij zei, als ze me hiermee pakken, hij zei, zo'n grote koers. Hij zei, dan kan ik wel inpakken. Ja, maar ik zei, hoe gegeven? Ik heb hem niks gegeven. Ja, maar hij zei, dit kent er niet. Dit niet normaal zijn, dit ken niet. Ja, maar ik zei,
Want hij lest ik wel in. Ik zei, ga maar aan de whisky. Ik zei, als je weer terugkomt, dan leg ik het je wel uit. Ja, prachtig, joh. Ja, dat was echt een geweldige tijd, jongen. Wie zonder dat ik ziek werd, jongen. Echt weer, want het ging steeds beter. Het ging steeds beter. Dat was die laatste stap voordat je naar Nederland kwam? Ja, ik moest eruit. Dat was je eindoefening. Ik moest het ziekenhuis. Toen werd het mis. Dat hebben we mijn maaien weer een week rouw. Toen dacht ik, dit komt net goed. Het komt net goed. Na onderzoek in het ziekenhuis van Heerenveen bleek dat Arne de ziekte van Kaler had. Dat is een vorm van beenmergkanker dat nog geen genezing voor bestiert. Hij had een soort pine en maar het reiste gewoon dwaan. Maar op verziek van 2 omkesissers pakt hij zijn oude werk toch weer een beetje op. Hij traint 2 oorskreune hinders, Fado de Pat en Graal de Busset. En weer mijn succes. Fado de Pat, Hector de Corday. Die 3 paarden op dit moment. Conde Sofia aan de binnenkant. Fado de Pat aan de buitenzijde is er nu overheen. Fado de Pat neemt over. Laatste 500 meter 12-6. En Fado de Pat is terug. Conde Sofia wordt tweede. Hector de Corday derde. 17-2 voor de winnaar. Graal de Busset meldt zich ook en zo gaan ze de laatste bocht door. Bakker heeft het al gezien, die wil nog wel wat harder, maar Graal de Busset gaat wel heel hard aan de buitenkant. Zo zijn ze in de laatste rechte lijn. Hegoa de Bonnet, Graal de Busset, Greetman de Busset. Davy Magique zoekt een gaatje, vindt ook een gaatje. Daar gaat Graal de Busset, neemt nu de leiding over. Graal de Busset, Davy Magique gaat erachteraan, maar die gaat plek 2 dan pakken van Hegoa de Bonnet. 14-4 de laatste 500 meter. En het is Graal de Busset die hier wint met John Dekker. Tweede is Davy Magique en derde Hegoa de Bonnet. 16-2 voor de winnaar. Ik show eigenlijk nergens naar. Ik doch wat je willen. Dan denk je, hé, dat heeft er nodig of dat heeft er nodig. Nou ja, dan probeer je dat een keer uit. En het is levend wezen, het gaat om prestaties. Ze zijn net altijd hetzelfde, dus je moet net altijd hetzelfde doen, want dat werkt net. Je moet er zo nog wel wat oors. En dat met deze extra. En vooral om die probleemhinders. Dat ben de moeilijkste, omdat je die slecht inschatten kennen. Klinkt een beetje op de paardenfluisteraar, hè? Ja, nou zou je, dat zijn ze wel eens vaker zien. Maar ja, ik doe dat, ik weet dat het beter is. En dan doe je dat. Dus het is eigenlijk gewoon op je gevoel, wat je viert. Ja, het is een gevoelskwestie. Het is heel erg, en opletten. Ja, je moet ze ontleden. Hè? Je moet weten wat voor karakter dat ze hebben en hoe ze hun gedragen. Het is eigenlijk net zo moeilijk, maar je moet ze wel begrijpen. Je moet ze begrijpen. Dan denk je, dat heeft er nodig of dat. Het is net een speeltje van hij is kleren en nou reis maar aan. Het kan morgen wel weer oors wezen. Of jong wel, als ik hem weer uit de box haal. Dan denk ik, verrek. Die weer oors. Wat hij om me hinders? Ach, ja, wat hij me hinders. Zo, ik heb net zo vol om me hinders. Alleen wat trekt van iemand wat maatje, dat vind ik het mooist. En dat is een uitdaging. Ik bedoel, maar iemand die helemaal niks kent en dan daarmee winnen, dat is Jude daar net missen makkelijk, maar dat wie vroeger wie dat makkelijker. En dat vond ik altijd prachtig. Dat wie echt ja, dat vond ik, ja, daar kon ik van genieten. En die jongens die dan altijd bij me werken, ja, dan zie ik ze wel stunten. Dan zei ik op een gegeven moment, nou ja, mij man, dit wordt niks. Maar je meende wel dat je hem kent. Dan zei ik, maar je kent er helemaal niks van. En dan denk ik zo, en dan, ja, dan wonder. En dan, ja, ze vonden dat ik prachtig, maar ze snapten het net. Had het leven wel bij die huwelijk kosten? Ja.
Ja, maar dat ga je dan wel weer. Maar dat wie mijn eigen schuld natuurlijk. Dat wie weer altijd werken. Ja, zo. Je hebt thuis te wijzen. No? Maar ik ging nooit naar huis. Want ik blijf na de koers altijd hingen. En mijn klanten, mijn vrienden. En dan kom je s'nachts thuis, op let. Maar om 8 uur gewoon weer vet. Nou, tussen de midden in het huis, omklaaien en wegvet. Ja, dat is voor een vrouw ook net leuk. En dan hing ik dan een dochterke. Ja, dat heb ik een probleem mee. Ik kon het leven net loslaten. Want dan stagneerde alles. Dus ik moest alleen verder als het ware. Want beide, dat kon net. Dat kon voor haar net, dat kon voor mij net. Je moet alleen maar smoezen bedenken, hou je wel let binnen, dan is er wel wat gebeurd. Op een gegeven moment houdt op. En dan winnen we allebei de Wallorijns, dat net kon. Als ik voor haar kozen hier, dan weet ik zeker dat ik uit de hinder. Dan moest ik uit die sport wij. Maar omdat het toen zou gaan, boeten die sport, maar dat gokken, dat is weer een spannend en mooi leven vanzelf. Dus je moet er kiezen delen, af eruit, alles met de vrouw of samen. Anne hier naar eigen zin net genoeg onder de spanning van de koers en dat geldt dat hij met zijn werk verzinnen. En daarom begint hij de koersen te manipuleren. Hij houdt zijn eigen favoriete hinder in en gokt op het hinder dat de weens dan pakken kan. Tegenwoordig met een bevreugde boekmaker verzint hij zijn soort geld. Zo, we zochten altijd die en uit. Ik win het net, wie wint het dan wel? Zo, en die informatie moesten wij hebben altijd. Zo, en daar zorg ik voor. En ik dan vaak, dan hulp ik diegene die het winnen moest, zeg maar. Ja. Het weer net zo moeilijk, hè? Echt net. Het accent lijkt op in feite weten wat de koers worden zou en die manipuleren. Ja, daar ging het helemaal om. En haast er altijd rekening mee houden, ik word een keer betrapt? Ja, tuurlijk. Zo, ik ben er ik verskost en ik heb er ik voor zitten, maar zo, ja, het is oplichting. Ja, dat wie mijn werk, als het ware. Eerste trainer wie mijn werk, nee, die dingen toch wel. Maar wat wie de wichtigste reden dat ze die is? Nou, wat ik zeg, is een beetje spanning, een beetje zekerheid, wat meer yield in de boes. Het koersrijden, dat stelt helemaal niks voor. Je hier zit en jouw gas en nou, je zult wel. Ik weet nou, ik ben net. Het had het werk geweest? Ja, tuurlijk. Als ik al 40 jaar net met in hinder zit. Maar geen speed van? Nee, oh nee. Nee, helemaal niks. Net een minuut. Ik zou niet weten waarom ik speed hebben moest. Ik heb strafhand. Nou, ik heb een mooi leven in hand. Nou, ja. Dat is het leven, hè. Arme beest. Hij is moe. Ja, en dat weet ik niet. Ja, maar er wordt niks. Hij is moe. Hij blaast. In feite, wat ben ik dom, hè, die beesten. Hè? Zo'n te zitten. Ja, ze kon meer wat. Maar ja, hij is wurg. Hij won weer. Maar ja, daar zit zo'n famke erachter. En die hebben geen, dan krijg je opdracht. Waarom? Ja, maar als hij nog net wil, dan moet je naar huis. Maar hij won meer. Dus deze is wat sterker. En deze is misschien in die oren wat ziek.
Je moet haar even ophalen. Beetje is mooi, jongen. Hij wil niet meer. Maar je nog zelf op de show zitten, gaan we dan naar de stal? Ja, maar dan hier net stil, want ik wil verder niet al stappen. Omdat je dat weet. Dat famke weet het net. Die krijgt opdracht. Zoveel rond linksom en zoveel rond rechts. Nou ja, daar houden ze aan. Ja, als ze dan wereld binnen, ja, dan willen we wel. Veel tegen de vlek. Dan kijken we wel wat achteraan. Daarom zit ik niks voor mij dit. Jongen, dat moet je kennen. En daar moet je zin aan hebben. En dat is het grootste. Je moet er aardig in hebben. Want het is volle werk, die jonge dingen. Verschrikkelijk. Dat is ook wel mooi, maar hier in de groei in te zien. Ja, ik vind het net, maar ik heb er niks mee. Niks. Helemaal niks. Ja, heel raar, maar ik heb niks met jonge hinders. Niks. Je bent meer van, net van een nieuwe auto, maar wel van als er wat aan markeert, dan wil ik graag repareren. Nou ja, zo. Hij moet het wat doen. Nou ben je begin 20 ziek. Wat wil je nog? Ik wil alles, maar ik ken niks. En ik maak niks. Ik kan niks ondernemen meer. Ik ben aanwezen op, ja. Ik ben blij dat ik mijn neven heb. Of wie het, ja, dat weet ik niet. Misschien wie ik wel net mee wees staan, dat weet ik niet. Ik kan je net de hele dag zitten. Ik kan je 2 jaar zware bedlijn, het is verschrikkelijk. Ik ken het. De hinders brengen je wel weer tot leven eigenlijk. Ja, nou ja, omdat het je werk is. Het is je werk wat je leuk vindt. Ja, leuk vinden. Zeg maar ik denk ook dat nog. Ik beschouw het een beetje zo in die oude stoelen opknapt. Dan zeg ik, god, wat hekken maar mooi. Hij doet het. Alles werkt wel. Zei iets, maar hinder ik vind dat leuk. Dan denk ik, ja, je moet dat wel kennen. Maar zo, ik heb genoeg hinders aan die hiekt aan 2 dagen. Of een dag, of een uur. Of, denk, dat zie ik niks zien. Maar soms dan denk je, hé. Ik ben altijd een man geweest, als ze 5 meter goed draven kan, dan kan ik 500 meter goed draven. Zo. En dat gevoel om dat leuk te vinden, bloot. Ja, dat bloot er. Dat is. Ja, dat is de eerste jaren dat wij goed gaan. En dan, ja. In mijn eigen internet mooi, zoals ik leefde. Ik zou net weten, ik zou aan mijn maten om me heen. Dan denk ik, jongen. Wat een worstelpartij, man. Ik heb nooit worstelen met, nooit. Hak op. Dan begin ik misschien wel weer. Of net, weet ik net. Hast er de spijt van? Ja, dat ik bij mijn vrouw uitgegaan ben. Dat hier net met, ik zie dat er helemaal net bij mij hoeft. Helemaal net hoeft. Dingen alles together. Ja, let ik ook dat mis. Ja, ik weet wel waarom.
Ja, dat is dan... Dat is meer de jeugd. Als je jong bent en dan hield in de koers. En altijd ik vind natuurlijk altijd onderwijs. Elke dag koers. De ene kant die zei het is een crimineel en de andere zei het is een groot vakman. Nou ja. Maar allebei dat vind ik, ja, maar zoals is het, dat maakt het me niks uit. En allebei is ik een beetje weer. Alleen ik ben net een crimineel, maar ik ben wel een doveneerd.